Mooi liedje te zingen. Mooi liedje. Mooi liedje voor jou. Welkom bij alweer onze 8e live-uitzending van Polane Beats. En vanavond ontmoeten wij één dame van Amsterdam Musical. En ik ga er gewoon gelijk bij halen. Hier is Jamie van de Groep. Hey, Jamie! Hallo. Hallo. Ja, ik wilde aan je vragen welke producties je allemaal hebt gespeeld bij Amsterdam Musical. Maar ik weet dat je er eigenlijk nog maar eentje hebt gedaan. Dat klopt. En dat was Chicago. Ja, wel meteen een hele mooie. Een hele mooie. En toen speelde je mama, toch? Dat klopt, ja. Kun je daar iets over vertellen? Hoe was die rol? De rol was fantastisch om te spelen. Het was de bitch van de gevangenis. En jij zou het niet verwachten. Maar ze stond heel ver van me vandaan. Dus ik heb echt enorm genoten. En smaakt het naar meer? Wil je er zeker meer aan doen? Ja, zeker. Ja, ik zou het heel graag willen. Ja. Ik kan niet wachten op de audities. Dus, ja, dan moeten we wel nog even op. Dat hoop ik, ja. Ik hoop dat het weer gaat gebeuren. En je gaat het nummer She Used to Be Mine zingen uit de musical The Waitress. Ja. En die heb ik toevallig gezien, maar voor mensen thuis. Waar gaat dat nummer nou over? Nou, het nummer gaat. Het is een vrouw, Jenna, die serveerste. Ja, ik verwacht dat niet de Waitress wordt, maar ja, goed. Ja. En zij raakt zichzelf helemaal kwijt. Ze zit in een hele nare relatie, wordt dan mishandeld, wordt dan zwanger. En ja, dat liedje is eigenlijk al haar. Ze is zichzelf gewoon kwijtgeraakt. Nou ja, wil je jezelf iets vertellen? Of? Nee. Nee? Nou, ben je er klaar voor? Ja. Ja? Ja. Zeker? Ja. Dan ga ik je aankomen. Hier is Jamie van den Broek met het nummer She Used to Be Mine uit de musical The Waitress. Most of the time, she's out of this mixed up.
She is lonely most of the time. She's all of this mixed up and baked in a beautiful pie. She is gone, but she used to be mine. Whoa. Fantastisch. Ik zie u denken, wat ziet die Sven er ineens goed uit? Maar dat komt wel aan afbellen. En ja, we hebben onze eigen stand in. Dat is Sven en dan gaan we er meteen even bij. Sven! Wat leuk dat je er bent, jongen. Ja, leuk hè? Wat heb jij met musicals? Wat ik met musicals? Nou, helemaal niks. Ja, nee, ik heb vroeger als kind heb ik heel veel musicals gespeeld. Ja. Bij het Nationaal Jeugd Musical Theater. En daar heb ik verschillende tours bij mogen doen. En dat heb ik eigenlijk vooral met musicals. En welke producties heb je allemaal gedaan? Ik heb The Wizard of Oz heb ik gedaan, Oorlogswinter en Peter Pan. Leuk. En waar ben je nu mee bezig? Welke productie? Geen. Nee. En waarom doe je dat niet dan? Nou, hele zware baan heb ik natuurlijk. En nou ja, eigenlijk meer tijd. Dus mijn werk bij Polane en mijn studie. En om er dan ook nog iets bij te doen. Ja. Wel jammer. Tenminste, dat moet blijken als je het leuk ziet. Dan... Zou ik het met mij gaan doen met jou? Ja, wie weet. Ja. En ben je er klaar voor? Ja. Oké, okay, nou wens ik je veel succes. Dankjewel. Proud of your boy. I'll make you proud of your boy. Believe me, bad as I've been, I'm in for a pleasant surprise. I've wasted me. So say I'm slow for my age, a late bloomer, okay, I agree. I've been one rotten kid, some sun, some pride and some joy. But I'll get over these lashing up, messing up, screwing up times. You see, here comes the better part. Someone's gonna make good, crush this stupid heart. Make good and finally make you proud of your boy. Tell me that I've been a louse and a loafer. You won't get a fight here, no man. Say I'm a gold breaker, goof of no good, but it couldn't be all that I am. Water flows under the bridge, let it pass, let it go. There's no good reason why you should believe me, not yet, I know. But someday and soon, I'll make you proud of your boy. Though I can't make myself taller or smarter or handsome or wise, I'll do my best, what else can I do? Since I wasn't born perfect like that or you. Mom, I will try hard to make you proud of your boy. Bedankt voor het kijken naar alweer onze 8e live-uitzending op Facebook. Aanstaande zondag 3 mei, even spieken. Ja, 3 mei om 8 uur. Dan zijn we weer live. En dan ontmoeten we twee nieuwe gasten van musicalvereniging DOS. We hebben al 4 namen gekregen, maar het is nog even een verrassing wie wanneer komt. Dat moeten ze nog even uitvechten. Bedankt voor het kijken en hopelijk tot dan. Mooi liedje.